Mijn naam is Jelmer van Boot Watersport en dit is de Aquaspirit S585, een aluminium rib met militaire precisie. Dit is eigenlijk de rib waar het allemaal mee begon voor Aquaspirit. Want de defensie van Oekraïne kwam met de vraag tot het ontwikkelen van een onverwoestbare rib. Een rib die eigenlijk de meest extreme omstandigheden moet kunnen doorstaan. En daaruit is eigenlijk deze S585 ontstaan. Een aluminium rib die zelfs met lekke of kapotte tubes de kuip gevuld met water en vol beladen met 8 volwassen personen veilig kan terugkeren naar de wal. En dat is eigenlijk allemaal te danken aan deze unieke romp. Want die romp die is eigenlijk dubbelwandig. Hij is van binnen en buiten aan beide kanten dubbel gelast. En van voor tot achter is die verstevigd, zowel in de lengte als in de breedte. En daardoor zijn eigenlijk allemaal compartimenten ontstaan. En die compartimenten die zijn opgevuld met spuitfoam. Het zorgt er niet alleen voor dat die rib heel veel draagvermogen heeft, maar ook dat hij niet te zinken is. En het casco van deze boot weegt slechts 650 kilo. En die romp die is niet alleen gebouwd om robuust te zijn, maar ook om snel en wendbaar door het water heen te snijden. En wat je ook ziet is, de neus van de rib is eigenlijk een beetje gevormd naar die van een dolfijn. En het zorgt er eigenlijk voor dat bij elke stuurbeweging die je maakt, dat iedereen op de boot droog blijft. Wat eigenlijk gelijk opvalt bij deze rib is dat je een enorme binnenruimte hebt. Iets wat we eigenlijk niet vaak zien op een rubberboot. En dat is eigenlijk te danken aan deze D-tubes. Want normaal gesproken heb jij een rubberboot of een rib met ronde tubes, eigenlijk O-tubes. Alleen hier bij Aquaspirit maken ze gebruik van D-tubes, eigenlijk een halve tube. En daardoor heb jij in de breedte een besparing van bijna 50 centimeter. En eigenlijk is deze rib van 5,85 meter te vergelijken met een traditionele rib van wel 7 of 7,5 meter. Daarnaast is duurzaamheid een belangrijke factor. Want wat je vaak ziet bij ribs of rubberboten van een aantal jaren oud is dat de tubes aan vervanging toe zijn. Doordat ze vervagen, lek raken of kapot raken. En het mooie aan deze D-tubes van Aquaspirit is dat ze middels een pees in een rail zijn geschoven, waardoor ze gemakkelijk te verwijderen zijn. En ook gemakkelijk een nieuwe eromheen gezet kan worden, waardoor je rib weer voor jarenlang meegaat. Nou, ik benoemde het zo net al, maar zoals jullie zien is deze rib echt enorm ruim. Vandaag varen we met de 585 center console. Wat je ziet is dat je eigenlijk aan weerszijden van die center console makkelijk naar de boeg toe kunt lopen. Maar dezezelfde 585 is er ook met een dual console en daarbij krijg je eigenlijk 2 iets lagere consoles aan weerszijden, waarbij je door het midden naar de boeg toe loopt. Maar over dat model later meer. De kapitein die heeft hier de keuze uit staand of zittend varen. Je voelt al gelijk als ik die zitting naar beneden toe druk hoe robuust en solide eigenlijk alles aanvoelt. Het afwerkingsniveau ligt echt enorm hoog. Zeker ook als je gaat kijken naar de console, welke ook volledig van aluminium is. En als je dan nagaat hoe alles is gevormd en de tijd dat het heeft gekost om dit allemaal te maken, dat is echt bizar. Deze rib is geschikt voor 8 personen. En je ziet dat zowel achter als voor iedereen comfortabel kan zitten. Zeker door de zitpositie, maar ook door het comfort van de kussens. Het mooie hieraan is dat deze U-configuratie ook om te toveren is tot een zonnedek. En verder zijn er een aantal slimme details. En dat is eigenlijk allemaal weer te danken door die D-tubes en die romp. Want zoals je ziet hebben we kikkers. En kikkers zijn echt zeldzaam op een rib. En het zorgt er eigenlijk voor dat je die boot altijd goed en veilig kunt vastleggen. En daarnaast heb je ook genoeg mogelijkheden om je overal goed vast te pakken. En dan de motorisaties. Want deze rib is maximaal uit te rusten met een buitenboordmotor van 150 pk. Vandaag varen wij met de Suzuki 140. En dat is wel een speciale motor, want die heeft drive-by-wire. En dat houdt eigenlijk in dat schakelen en gas geven elektronisch gaat en niet meer met een mechanische kabel. Dus je merkt ook als je hem in en uit de versnelling haalt dat het enorm soepel en makkelijk gaat. Wat het varen echt heel erg fijn maakt. Zoals we gewend zijn van Aquaspirit zijn de ribs weer uit te rusten met heel veel extra opties. Denk bijvoorbeeld aan een X-stop, de skibeugel, SeaDek dekbedekking, hydraulische besturing, premium kussens, zijn tal van opties. En ook accessoires, zoals bijvoorbeeld een kaartplotter, een multimedia systeem, audiosysteem. Die accessoires monteren wij graag voor u. Kortom, een enorm robuuste rib met heel veel interieurruimte en veel aandacht voor details.
En wilt u nu deze Aquaspirit S585 zelf ervaren? Breng dan een bezoek aan onze showroom of kijk verder op onze website. Ervaar het maximale bij Bootwatersport.